Een Turkse journalist wordt opgepakt vanwege kritiek op de Turkse dictator Erdogan. Er ontstaat commotie, mensen worden boos. Hoe kan dit nou? We leven toch in een vrij land? Hypocriet en selectief verontwaardigd. Ook in Nederland worden er regelmatig mensen gearresteerd en vervolgd om hun mening. En dan protesteert er niemand. De journalist vond nog het ergste dat ze was verraden. Iemand had aangifte tegen haar gedaan. Nederland kent een hele geschiedenis aan verraad. In de Tweede Wereldoorlog had je rancuneuze aanbrengers. Haatdragende mensen die niks anders deden dan aangifte doen. Het waren landverraders, NSB'ers, aanhangers van Hitler. Als jij een mening had waar zij het niet mee eens waren, dan deden ze aangifte tegen jou. Dan gingen ze tegen de nazi's zeggen dat jij Hitler had beledigd. Niet omdat je echt een misdaad had begaan of dat je echt iemand had beledigd, maar puur omdat ze wisten dat je buitenproportioneel gestraft werd. Op belediging van Hitler stond namelijk de doodstraf. Na de oorlog hebben die rancuneuze aanbrengers zelf de doodstraf gehad. Vandaar dat er ook heel veel commotie over ontstaat. Maar ook in Nederland is de NSB nog springlevend. Het meldpunt Discriminatie Internet is één van die organisaties. Formeel doen ze alsof ze discriminatie bestrijden door het debat. Maar ze discussiëren niet met argumenten. Het is een ordinair meldpunt om te klikken. Wie bij deze moderne NSB een klacht indient, zorgt ervoor dat het slachtoffer geïntimideerd wordt. En als het slachtoffer het MDI niet gehoorzaamt, dan wordt er aangifte gedaan. Maanden later komt de politie dan opeens je voordeur intrappen en je arresteren. Je moet je voorstellen dat je maandenlang in de angst zit. Elke keer als de deurbel gaat of er op de deur wordt gebonkt, dan verwacht je gewoon dat de politie voor de deur staat. Dat is geen vrij land meer, dat is fascisme. Nederland kent honderden van dit soort organisaties, zoals het bureau Discriminatiezaken. Zij doen heel vaak illegale dingen en verlagen zich tot cyberpesten. Ze publiceren je volledige naam en je persoonsgegevens in de hoop dat iemand je kwaad komt doen. Ook schrijven ze smaadschriften waarbij ze je naam omsingelen met allerlei scheldwoorden. Zo suggereren ze bijvoorbeeld dat je alle moslims loopt uit te schelden. Ze weten wat er met Theo van Gogh is gebeurd. Dit is dus eigenlijk gewoon een poging tot moord. Nederland heeft een hele geschiedenis aan arrestaties van andersdenkenden. Arrestaties door de gedachtepolitie. Een treffend voorbeeld is de cartoonist Gregorius Nekschot. Het is opvallend dat vooral mensen die kritiek hebben op de multiculturele samenleving en de islam worden lastiggevallen. Nooit staat er iemand op om te vechten voor de vrijheid. Nooit staat er iemand op die zegt dat het nou eens een keertje afgelopen moet zijn. Nooit staat er iemand op die echt voor de principes van de democratische rechtsstaat uitkomt. Nee, integendeel. Het Turkse consulaat roept mensen op om aangifte te doen zodra Erdogan beledigd wordt. Heel veel mensen zijn hier boos om geworden. Hoe kan je nou oproepen om aangifte te doen als je weet dat het slachtoffer wordt uitgeleverd aan een onrechtvaardig regime en geen eerlijk proces krijgt? Maar het is nogal hypocriet, want we doen hier precies hetzelfde. Justitie maakt de vooringevulde aangifteformulieren om beelden erbij te lappen. Het MDI vraagt om te melden en doet daarbij alsof het hebben van een andere mening de ergste misdaad is en gelijk staat aan belediging, discriminatie en haatzaaien. Mensen raken al verward als zo'n journalist 1 dag wordt aangehouden. Maar wie misdefinitie langer volgt, weet dat ik veel meer ellende heb moeten doorstaan met een gedachtengestapo. Al sinds 2008 wordt er regelmatig aangifte tegen mij gedaan vanwege de meningen die ik heb op internet. Ik heb 6 jaar lang rechtszaken moeten voeren, rechtbank, gerechtshof en Hoge Raad. Nu is gebleken dat er in 2014 en 2015 opnieuw aangifte tegen mij is gedaan. Bureau Discriminatiezaken vermeldt in zijn rapport dat ik in 2016 opnieuw gearresteerd en vervolgd ga worden vanwege mijn meningen. Ik ben alles kwijtgeraakt. Ik heb beroepsverboden gekregen. Ik word dagelijks bedreigd. En niemand die zich daar druk om maakt. De politiek negeert dat soort zaken gewoon. En ik ben echt niet de enige die dat overkomt. Wat zijn dat voor mensen, die rancuneuze aanbrengers? 69% van de Turken in Nederland steunt Erdogan en steunt zijn beleid. En stemmen ook daadwerkelijk op zijn AK-partij. Dan heb je nog de linkse partijen, die voorstander zijn van de antidiscriminatiewetgeving die dit soort belachelijke acties mogelijk maken. Daarnaast heb je de goed-mensen, die altijd denken dat ze beledigd worden. En dan roepen: ja, maar je hebt iemand toch beledigd? Het is je eigen schuld als je bedreigd of vermoord wordt. In Nederland doen we precies hetzelfde als in die landen die we zo verafschuwen. Willen we dit oplossen, dan moeten mensen eens ophouden met te roepen dat alles zo beledigend, discriminerend en haatzaaiend is. Ik heb al vaker gezegd dat je bij uitingen moet kijken naar de schade. Algemene uitingen zouden nooit vervolgd moeten worden. Daar heb je immers geen schade. Bij uitingen die over personen gaan, moet je kijken of die persoon er zelf schade van ondervindt. Iemand als Erdogan lijdt geen schade als je een mening over hem geeft. De uitingen die echt schadelijk zijn, dat zijn de haatuitingen en de smaad en de laster op internet. Zaken waarmee iemand bijvoorbeeld zijn baan kan verliezen.
Zolang we dat niet willen oplossen en die wetgeving, die belachelijke wetgeving over belediging en discriminatie niet uit het wetboek van strafrecht willen halen, zal dit probleem blijven bestaan.